Rust! Ja. Gelukkig is het verkiezingsbureau ze wel een beetje... Nee, kijk gewoon naar die keer. Wat ze net zeggen. Nee, het kan er helemaal uit. Kijk, daar komt ze, de commandant. Daar is de commandant. Ja. Meneer Kees. Ja. Ja. Jij bent zo'n box geweest. Het is wel... We zijn heel erg. Nou hè, we beginnen gewoon. Ja? We zijn klaar. We zijn allemaal Het geel. Geef. Ah. Wat nu af? Over! Weer! Op, wat? Herstel. Herstel. Wapen nog. Zet af. Weer. Het geel. Op, plaats. Rust. Goedemiddag collega's, dames en heren. Ik mag u namens de burgemeester van Sittard, de heer Verheijen, en de voorzitter van de Stichting Mariniers Monument Limburg, de heer Kees Helwig, hartelijk welkom heten.
fijn dat dit toch weer kan. Het is nog fijner dat u er bent. Welkom aan de lokale burgemeester van Sittard-Geleen, de heer Leon Geilen. Wilt u, indien dat mogelijk is, namens de stichting en ons allen hier aanwezig, de burgemeester Verheijen bedanken voor de mogelijkheid tot herdenken hier in Sittard. De burgemeester van Sittard is ongetwijfeld een zeer trotse burgemeester. Van het feit dat het enige mariniersverenigingsmonument van Nederland hier in Sittard staat. Welkom aan de gouverneur van Limburg, excellentie de heer E. Roemer. Welkom aan de afgevaardigde van het Korps Mariniers, kolonel de Mariniers de Vries. En welkom aan de voorzitter Contact Mariniers Nederland, major de Mariniers Buitendienst, de heer Kruithof. Dit monument is op 26 november 1966 onthuld. En zoals iedereen natuurlijk ziet, dit monument is ontworpen door de heer Jos Hermans. In opdracht van de Stichting Mariniers Monument Limburg. De grote inspirator erachter was de heer Harry Claudemans. En u ziet het resultaat. Het is niet alleen prachtig, maar het is ook nog fantastisch kunstzinnig creatief gelegen hier aan de Leierbroekse weg. Iets om als marinier trots op te zijn. 56 jaar Mariniersmonument Limburg in Sittard. Tussen toen en nu is heel wat gebeurd in deze wereld. Waar ons korps, zeker de laatste 35 jaar, positief aanwezig was door deelname aan vele missies. Waar ook ter wereld, qua paat het orbis. Vandaag herdenken wij daarom alle gevallen mariniers en tevens al onze ex-collega's. Helaas moeten we ook concluderen dat de wereldvrede nog ver te zoeken is. U zult ongetwijfeld tijdens het stiltemoment onbewust afdwalen naar de vele slachtoffers in de Oekraïne. U allen kunnen gebruik maken van de commando's van de paradecommandant, kapitein de Mariniers Buitendienst Chris van der Weijden. Bij presenteert geweer. Op het uitvoerscommando geweer kunt u de militaire eregroet brengen. En bij zet af geweer op het uitvoerscommando geweer komt u weer in de houding staan. Na het spelen van de tap toe wordt 1 minuut stilte in acht genomen. Een hele prettige herdenking. Meneer van der Weijden, wilt u de ceremonie doen aanvangen? Tamboer geeft 8. Het geheel geeft 8. Vlaggen wacht. Vlaggen wacht. Links naar rechts. Om. Wapen wacht. Presenteer. Weer. Houtje. Vlaggen. Achter. Hijsen. Links naar rechts. Om. Wapen eraf. Zet af. Weer. Het geheel op plaats. Rust. Het geheel geeft 8. De eerste krans zal worden gelegd namens alle geledingen van de Sittardse samenwerking door de lokale burgemeester van Sittard-Geleen, de heer Leon Geilen.
De volgende krans zal worden gelegd door de gouverneur van Limburg, excellentie de heer E. Roemer. Er zal nu een krans worden gelegd namens het korps mariniers door kolonel de mariniers De Vries. Het is goed jongens, het is goed. De volgende krans zal worden gelegd namens alle leden van de vereniging Contact Oud-Mariniers door de voorzitter Contact Mariniers Nederland, de heer Piet Kruithof, en door de voorzitter Contact Mariniers Limburg, door de heer Alted Multenburg. In het plekje van Robert. Wilt u de hemel uit de vallen spelen?
Presenteer. Heer. Tamboer. Tap toe. Zet op. Hier. Het heel op plaats. Rust. Eerbetoon uit de bundel Vrede, Vrijheid en Herdenken van Wilma Dekker. Ik leg een krans aan de voeten van die onbekende marinier, omdat ik hem wil herdenken voor zijn goede daden hier. Ze hadden opdracht te vechten voor de bevrijding van ons land, niet om te weten dat hier hun toekomst strandt. Zij vochten voor ons allen, soms wel tegen hun wil. Daarom leg ik voor hen die krans en ben 1 minuut stil. Ze hebben hun leven voor een ander gegeven, terwijl ze die van zichzelf misschien wel moesten opgeven. Zij toonden grote moed en dat is echt verschrikkelijk goed. We houden ze in ons hart en worden goed herdacht. Het leven was voor hen erg naar, maar door hun moed is dat van ons nog lang niet klaar. Dit waren Lydia en Louis van de school Langebroek. Er zal nu een krans worden gelegd namens de Bond van Nederlandse Militaire Oorlog- en Dienstslachtoffers door de heer Arie Dirks. Het geheel heeft 8.
volgende krans wordt gelegd namens de Bond van Wapenbroeders door de heer Hamer. Namens de Stichting Oorlogsslachtoffers Sittard. Door de basisschool Leijenbroek. Jette, Marie, Amy en Fine leggen nu een krans. Zal worden gelegd namens de Royal Air Force Association Amsterdam Branch Club Limburg door de vicevoorzitter Stefan Koeniemans. De laatste krans zal worden gelegd namens de Stichting Mariniersmonument Lindburg door de voorzitter, de heer Kees Helwig, en door de secretaris, de heer Perrenboom Quinten.
dirigent, de leraar militair. Wacht. Over. Weer. Let af. Weer. Mag wachten. Op! Wacht. Presenteer. Weer. Vlag. Hijsen.
Het geheel op plaats. Rust. Het geheel geeft 8. De laatste. Over. In. Vlakbaar. Einde ceremonieel Mariniers Monument Limburg. Dank voor het voorgaan van deze commissie.
Tamboer, doorgaan. Let op. Het geheel op plaats. Rust. Bij deze wil ik namens de Stichting Mariniersmonument Lindburg de burgemeester van Sittard, de heer Verheijen, bedanken voor zijn gastvrijheid. De Sotterie Sint-Rosa, Sittard voor de gewapende wacht. De fanfare Sint-Leijenbroek onder leiding van dirigent Ad Trippels voor hun fantastische muzikale begeleiding. De leerlingen en docenten van de basisschool Leijenbroek voor een jarenlange inzet nabij dit monument. De cursisten van de regio opleidingscentrum onder leiding van sergeant Heldens en de paradecommandant Chris van der Weijden. En natuurlijk u allen hier aanwezig. Meneer Miltenburg, wilt u de local burgemeester, de heer Leon Geilen, de gouverneur van Limburg, excellentie de heer E. Roemer, de kolonel van de mariniers de Vries, de heer Kruithof en de heer Helwig meenemen voor het défilé. Meneer Tippels, kan u kolonel wil met jullie op de foto. Dat kan. Tussen de wacht. Ja. Ik moet even door. Houden we aan. Ik weet niet hoe groot dat je bent. Ik kan niet. Een beetje op de staan. Laat de status even los. Dik even in. Kolonel, zeg maar waar je wilt. Ja, waar willen jullie mij hebben? Dat is een ander verhaal. In het midden. In het midden? Ja, op de knieën.
Ja, maar dan moet je wel een beetje omheen denken. Kijk, wat mariniers doen. Ja, goed zo meisjes. Zet nog maar een foto. Hey. Ja, was leuk? Ja. Dat is ook zo maar zeggen. Maar weer. Ja, goed. Ja, zie ik. Ik zal bij jullie eten, maar met een seks gehad van de vrouw. Dat is problemen thuis met de verwarming. Ze heeft geen water. Je moet heel vroeg afzwaaien. Wat zegt u? Heel goed. Op de plaats. Moet je er wel nemen? Nee. Ja, ik moet de bom wel hebben. Als er is. Ja. Oh. Dan haal ik zuinigheid of lijdt, hè? Kat! Hey! Acht! Ja. Altijd onder rechts.